Je hebt er misschien een beetje fantasie bij nodig, maar dit stelt dus Neerbeek voor tijdens de optocht. En om het allemaal nog wat echter te maken, gaat ook de carnavalsoutfit aan. Zo, stuurterballen. Carnavalsvereniging De Doorzetters laat zich niet tegenhouden door een beetje corona. De optocht kan beginnen. En net zoals bij de echte optocht wordt deze gefilmd en becommentarieerd. Ja, dames en heren, we zijn nu wagen nummer 10 van het CV Annie uit Bemelen. Dus we zijn best wel heel trots dat wij toch door kunnen laten gaan als doorzetter zijnde. En ja, je ziet het is een prachtig tafereel. We hebben echt iets van 37 schitterende wagens gekregen, verschillende vormen, maten, soorten. Je ziet hier ook een hele mooie straat. Het is net zo druk als een normale optocht in Neerbeek. Het zit helemaal vol, iedereen is mooi versierd. Het oorspronkelijke idee is van iemand anders. De 11-jarige Raf Vogelaar maakte vorig jaar al een carnavalsoptocht van Lego. En inspireerde met zijn filmpjes daarvan de carnavalisten. En met het idee dat we een carnavalsoptocht gingen maken, gingen we dat gewoon eens proberen. En toen ging dat goed. We hebben vorig jaar gezien dat Raf een hele mooie optocht gemaakt had, hier al in stop motion. Toen kwam het idee naar boven, ja, die optocht die hebben we een keer gezien. Is dat niet wat? Wat heb je zelf gemaakt voor die optocht? Een draak, een voorkant met de bestuurder. Eigenlijk gewoon een buitenwereld. Zo in het gras, zand, die dingen. Nou, om ze in ieder geval goed op beeld te kunnen krijgen en door de straten heen te krijgen, hebben we gezegd van, nou, je mag maximaal 10 studs breed zijn. Nou, een stud dat is eigenlijk zo'n Lego dopje, zo een. Dan kom je ook neer op 8 centimeter. Ze mogen 20 centimeter hoog zijn. Is niet bij iedereen even gelukt, maar dat krijgen we nog wel gerepareerd. En ongeveer een 40 centimeter lang, zodat ze niet te lang door de straat trekken. Strenge eisen dus voor de wagenbouwers. Maar volgens Lego-kenner Raf is een optocht bouwen van Lego eigenlijk veel beter. Je kan er details heel veel, maar ook hele kleine. En je kan het ook zelf laten rijden. Je kan er van alles mee. Als het filmen vandaag klaar is, wordt er onder andere nog muziek en sfeergeluid onder gezet. Je kunt net bij de Keulstig weer langs. Moeten nu natuurlijk zich een pilsje kunnen drinken. Carnavalsdinsdag om 1:11 wordt de Lego-optocht dan online uitgezonden. Maar of het ook hetzelfde als carnaval voelt? Is anders, maar anders hoeft niet slechter te zijn. Eigenlijk vind ik Lego leuker dan een carnavalsoptocht normaal. Dit jaar vind je de optocht Leuker. ja.